Riemer van der Velde docht zijn verhaal. Harkema's Boys wil nog een beker. En niveau op eerste klassieker had net oer. Dit is de sport van Mandy 3 juni. Goeien en welkom bij Boppenslag. We winnen ek bij tennisvereniging De Bontekoe. Ze gaan hier haatklasse achter de reg, degraderen weer, maar haar wel grutte plannen. En Stellan Smit is een grut tafeltennistalent uit Appelskeer. Ek met hem komen we in de kunde. Maar eerst de soap om Sportclub Jereveen heen. De rier van commissarissen van Jereveen zal morgen met een reactie komen op het feit dat de beide supportersverenigings haar een vertrouwen op zijn haar in de directie en in de rier van commissarissen zelfs. Ook de ontevreden sponsors zullen deze week naar boeten treden. Sportclub Jereveen is op dit stuit een club in opspoor. Verleden week weer er ook nog het verzoeningspeteer tussen voorzitter Robert Veenstra en Riemer van der Velde. Van der Velde voer excuses voor het stik in de clubkranten, waarin hij zwart maken was, maar het peteer hier net het wenskelijke resultaat. De Raad van Commissarissen wie absoluut net van plan om een excuus aan te bieden. Nou ja, dan dat is voor mij een teleurstelling, maar daar heb ik het mee te doen. De heren hier het zelf volle makkelijker aan als ze één keer sorry zijn. Dat hier hun, denk ik, dat hier het publiek wel accepteert. Dat hier iedereen accepteert. Ik hier het geaccepteerd. Maar dat is net gebeurd. Maar de directie van Sportclub Jereveen zei het van dat je regelmatig negatief uitlitten hebt over de club in de media. Dat je Sportclub Jereveen dus in diskrediet bracht hebt. Als ik regelmatig Heerenveen negatief in het nieuws breng, dan zou je hem dat bevestigen kennen. Dan zou je hem dat bevestigen kennen, dan zou VI dat bevestigen kennen, dan zou je hem dat bevestigen kennen, dan zou al die kranten die mee willen eens bellen, die zouden bevestigen kennen dat ik al die negatieve dingen in Heerenveen in het nieuws breng. En je weet het donders goed, krijg gewoon rekend wie, als ik eens wat is, dan is het dat ik mij verdedig, omdat er onwaarheden over me verteld worden, of omdat ik even met hem klankbord over voetbal in de breedste zin. Maar nooit met het oogmerk om Heerenveen in het discrediet te brengen. Dat weet hij hem zelf, dus dat kan hij hem zelf vertellen. Ben je lilk? Oh, dat soort aantijgingen, dat kan kloot worden. Want dat is incorrect. Jou zei van ik wil excuus van de directie. Hoe dat stik in de corner, schreeuwt terug columnist Albert van Kijpema. En zij zei ze van, ja, wij willen ook een excuus. Maar jou begreep er dus eigenlijk net weer voor. Nee, dat zou net weten waar ik een excuus voor mij had. Het enige wat ze dus vervelend vinden kennen, dat is een erevoorzitter eens een keer naar boeten gebracht had van geachte meesken. Nee, dat hij hun een aantal keren dat vregen hier. Van door nou eens een onderzoek naar het reilen en zeilen van alles binnen Heerenveen. Nou, en daar zou ik me enigszins voorstellen kennen dat ze dat vervelend vonden. Ik vond het vervelend dat ik dat doen moest, maar ik had het gevoel dat ik dat doen moest. Nou, dat neutrale onderzoek, dat wil men net. Nou, dat is dan bijzonder jammer, want dat begreep ik nog steeds net. Want als je het nou zag hoe het doet, als iedereen zei, waarom doe je dat onderzoek dan net? Dan krijg je de bevestiging, dan is het publiek tevreden, dan ben de sponsors tevreden, dan ben ik tevreden. Maar we merken al, ja, de sfeer leidt eronder. De toeschouwersaantallen dreigen naar beneden te gaan. De omzetten in het stadion vliegen ik ras naar beneden. Dus er is van alles aan de hand, denk ik. Geen is groter als de club. Zou het misschien net beter wezen dat je hem gewoon tjemoe kan zeggen, oké, we zijn grote kerels, zonder roer. We moeten gewoon ophoren nou maar ruziematch. Ja, ik vind dat er vaststeld worden moet. Laten we nog eens eerlijk wezen, ik ben erevoorzitter. En hoe verder ik geen bevoegdheden. Hè? Dus dat is helder. Dus eigenlijk had men niks mee te schaffen. En als een onderzoek uitwijzen zou dat ik lastig ben voor de club. En dat het beter weer dat ik iedere thuiswedstrijd van Heerenveen niet lang weer blow. Dan beloof ik dat ik nooit weer bij Heerenveen kom. Als dat lastig is, als ik de vergeler ben. Datzelfde wil ik wel eens jaren van een aantal mensen die in de club zitten. Ja, want de groep ontevreden mensen wordt hield niet grutter. Zij zei ze ek en benamen dan de supportersverenigings Robert Veenstra Matt Vot. Maar is dat een oplossing? Als de mij maar vragen dat ik wat doen wil, dan weet het op zeker dat ik een paar mensen vervang. Daar weer een enkele discussie over. Dat zou ik doen, maar men vraagt mij niks. Dus is mijn mening op dit onderdeel ik net van toepassing. Komt het nog goed, maar Jereveen? Ja, dat is een helft job.
Dat is absoluut zeker. Die moet je ego's, die moet je dus even op boord gooien voor de meesten die er zitten. De boetewacht denkt soms echt wel van water exit, water vastzetten druk is. Ja, maar het is Riemen de- van der Velde shot altijd mooi oer de schouder. Ja, de Silver was een paar mensen geweest die als verdediging roepen dat ik lastig ben. En die Kielense Koopmans, dat is de man van de Rabobank, die hiek er eens een keer mee oor. Ik zei als commissaris, hij zei dan moet je lastig zijn, want anders word je er later op afgerekend. Nou, en ik denk uit mijn periode als commissaris, dan denk ik dat bijvoorbeeld de directie die mij toen lastig vond, als die nou vrij is, dan denk ik dat die directie nou zei, misschien hier wel net ongelijk. Ja, daar zit je ervoor. Het volslijne peteer met Riemer van der Velde van 20 minuten is bij u te zien op omroepfriesland.nl. Harkemasse Boys reizigen sneu naar Noord-Brabant voor de kwartfinale van de landelijke amateurbeker. Tegenstander is Nijns haatklosser SV Deurne. De winnaar van dit duel gaat naar de hele finale. Dezelfde spelers van Harkemasse Boys staan in het veld als in Gene Muiden. Uit zijn Harvey Bishop, die vervangen wordt door Heine Ulrich. Hier weer het eerste kansje voor Arjen Bergsma. En keeper Luc Verhaag zocht er net heel sterk uit. Het is Harkemasse Boys wat in die beginfase de boppelissende partij is. Deurne speelt maar juist met zo'n invallers, want ze zitten nog volop in de nijcompetitie voor verliesbehoud van de Snijshaatklasse. Daar aan een weekend spelen ze 5 duels. Maar de boys kunnen er net terug in komen. Sterker nog, het is Deurne wat heel scherp is met de counter. En na goed 11 minuten is er dan de onderschepping van Erwin van den Broek. Die kan zelf er ook in. Erwin van den Broek. En die had een hele puntgeven voorzet. En daar is het 1-0. De kopbal van Harm van der Steen in de 11e minuut is de voorsprong voor Deurne op eigen veld. Harm van der Steen in de competitie ook al clubtopscorer met 12 goals. Zet zijn ploeg op voorsprong. En dus maakt de boys antwoordje. En ze komen heel tijd een hele eind tot onder 16. Hier het schot van Klaas Kotanus. Maar heel tijd weer wordt die bal blokkeerd. En dan moet het trainingsduo ingrijpen. Age Heinz Boersma hier met de inzet is vanuit de achterste positie naar voren hellen om de spits te versterken. Maar ook hij kan het net vinden. En de counters blijven gevaarlijk. En hier is het Klaas Kotanus die het ingrijpen moet. En die krijgt dan direct reed. Klaas Kotanus maakt er al in de 74e minuut. Hij is te let voor dit duel, maar een rode kaart is wel heel zwier. En dus maakt Harkemasse Boys het laatste kwartier met 10 man verder. En daar is haast de beslissing, maar deze bal die roegelt dan op een lotte. En de boys libje nog. Het blijft maar 1-0. En zolang dat zo is, zit er nog een verlenging in. De lange bal en daar de hele grote kans voor Jordi van Wiek. Maar die weet de bal niet om de goal te krijgen. Dit weer de kans op de gelijkmaker. Nee, het zit de boys in deze wedstrijd absoluut net mee. En het hier nog volle slimmer worden kan. Harm van der Steen die verjiet hier om de wedstrijd definitief in het slot te smitten. We zitten al in de blessuretijd. Maar de boys krijgen nog een kans op de gelijkmaker. Het is pompen als versoepen. Deurne die is op sterrenidee. Ze binnen skien oneen. Maar met man en macht willen ze toch die goal skien te horen. En Harkemasse Boys leidt uit de beker. Ja, dan winnen de volle jongens net bij de les. En misschien wel iedereen, kan ik wel zeggen. Als eerst hoe wij in de passing in de eerste helft slap en onnauwkeurig af en toe wien op hele gevaarlijke momenten. Dan heeft het ik weet niet, maar een stukje onderschatting en concentratie te maken, denk ik. Het is helemaal nodig. Dus, als wij op 80% van ons kunnen voetballen heen, dan hebben we het gewoon gewonnen. Ja, het is een beetje een soer einde van het seizoen. Nou, competitie wat wisselvallig geweest. Dan pakt de Noordelijke beker. Nou, ja, dan was het natuurlijk ik op een goede manier afsluiten. En dan het wel soer als er op zo'n manier uitgeest. Keertsen dan de IJsinga-partij in Dronriepien verrassend voorin. Petoer Bouke Triemstra won de eerste vrije formatie in Frencher. Petoer Gert-Anne van der Bos in Sint-Anne. En juist die blikken dat er van een constante factor in het keertspeloton nog geen sprake is dit seizoen.
Hele finale juist er op de tweede vrije formatiepartij van dit seizoen. Verrassend is dat het betoer van Siete Verweda, Sieber Danes en Rudolf Soelboer daarin staan. Het is het betoer van Bouke Triemstra, Alle-Jan Anema en Hendrik Koolstra die al een vrije formatie op haar namen schreeuwen. Het stiert 4 om het rijden voor het betoer van Bouke Triemstra en Twageliek. En dan mist Siete Verweda van de Savelste keer de perk, zodat het 4 is. En dan wordt de opslag oornom terug Sieber Danes. En dat doet vertuten. Een zitbal op Hendrik Koolstra. Maakt het 4 gelijk. Op een ijs Sieber Danes. Maar dan slaagt hij de bal voor. En dan wordt het 6-4. Bal voorin bij Alle-Jan Anema. En dan een geweldige retourslag daar van Rudolf Soelboer. Maakt het dat het 6 gelijk staat. Op een ijs Sieber Danes. En dan rekt Hendrik Koolstra deze bal net goed. De bal die shit kweer. Is het 4 voor de betoer van Siete Verweda. In het volgende eerst binnen de 2 keertsen. En het staat 4 gelijk. Hendrik Koolstra met de opslag. En die brengt de bal dan boeten. 6-4. En dan staat de betoer van Bouke Triemstra op het neer. Bouke Triemstra. Sieber Danes. Maar die kent de keerts net voorbij. En dat betekent dat het 6 gelijk is. En dan brengt Bouke Triemstra de laatste bal voor. En dat is dan een blamage van zijn betoer naar de winst op Gert-Anne van der Bos. Dit lijkt het wel heel bot op onderschatting. Nee, dat is sowieso net. Nee, sowieso net onderschatting. Je begint vrij snel weer naar die tweede partij, omdat je een partij extra maakt. Dus je kan eigenlijk net even lekker warm up. Dat vind ik zelf wel de nadeel. Alleen nog sowieso geen onderschatting. Want in principe iedereen die zit in goed keert. Alleen het kwam er gewoon net uit. Iedereen is dit goed te keersen. 20 boeten slagen, ja, je behoort het wel te sissen. De finale betoeren worden nog vastgesteld onder het publiek. Jan Dirk de Groot, Maarten Veenstra en Pier Piersma. Het zijn de verrassing van de dag. Siete Verweda, Sieber Danes en Rudolf Soelboer. Betoer de Groot hier een steend nummer op de tweede list. Nou winst op Johan van der Meulen. En op het betoer van Hendrik Talsma. Het is spulgelijk en 6 gelijk. Jan Dirk de Groot. En dan komt er een keerts te lezen, want Jan Dirk de Groot mist deze bal volslijn. En hier daar moet je het eerst naar je zien betoer te loeken kennen. Siete Verweda op de keerts. Brengt de bal bij Maarten Veenstra en die luidt de bal kreeg in de hoeken. De keerts voorbij en dan mooi is het 3 met waar. Ja, het weer prachtig waar. En een protte publiek. Dat weer de eerste keer in het seizoen dat een protte publiek weer. Volgende eerst is het 6-4. En dan kweer van Pier Piersma. Dat betekent 6 gelijk. Siete Verweda. Die brengt de bal dan boeten. En dan wordt het 4 om het waar. Het betoer van Jan Dirk de Groot zocht er nooit zien een 6-2 efterstaan hoor. Maar hier komt Jan Dirk de Groot mooi een prachtige zitbal aan. Sien de kweer. 6-4. En dan een zitbal op Rudolf Soelboer. 6 gelijk. Een goede riet van Jan Dirk de Groot. En dan pleert hij op de 6 gelijk nog eens een keer een zitbal op Sieber Danes. 4 om het waar. Het gaat is lijn, maar de fans van Sieber Danes bleven er jongen. Door van Jan Dirk de Groot. Weer de laatste 2 hier. Tweede op de ijzige partij. Hier is het Pier Piersma die de bal boppen slacht. En nu lijkt het erop dat ze de eerste prijs winnen. 4-2 voor de betoer van Jan Dirk de Groot. Maarten Veenstra mooi een boppenslag. 6-2. En als Siete Verweda dan de laatste bal voorbrengt. En dat wie dan de 20e perkmeester in deze finale is de winst van de betoer van Jan Dirk de Groot niet. Maar wel van een bedenkelijk niveau. Ja, klaar. Misschien winnen die horen ook wat uitkeert. Die zijn misschien blij dat ze al te waren gaan. En zelf begint iets van ja, als ze beginnen te razen, dan maak je het zelf moeilijk. Ja, en een beetje te volle druk bij jezelf. Misschien leed dat net goed hier. Maar ja, gelukkig voor hem, denk ik het dan. Nou, dan moet er even de koning eerst worden, Jan Dirk. Ja, ik doe het net zo zijn. Nee, ik doe het net zo zijn. Ik denk maar. En Maarten Veenstra 8 en Maarten Veenstra de koning van de ijzige. Manon Kamminga is de koningin van het skileriën het Alroene weekend. Op het Nederlands kampioenschap in Almere woen ze alle afstanden. Op vreed en sneun hier zien Almere alles al 4 keer goud. Op de laatste dag kwamen er nog 2 titels bij. De inwenster van het Jereveen woen de eerste 400 meter om daarna met Bianca Rozenboom en Sharon Hendricks de aflossing te winnen.
En Cambuur had 2 nieuwe spelers aanlutsen. Doelman Ruud Swinkels komt oer van PSV, dat hij tweede keeper wie achter Waterman en Titon. Swinkels is 26 jaar en speelde jeder ek bij FC Eindhoven. Hij had een contract tekenen voor 2 jaar bij de Leeuwardenclub. De Orenije speler is Alexander Christovao. Hij speelde het afgelopen seizoen voor FC Grains, dat hij bij de belofte speelde. De 20-jarige onvaller is inzetbaar in de spits en op de zijdkanten. Hij had voor 1 seizoen tekenen, maar nog een optie op 2 seizoenen. En het fietser Harry Swering is snijn tweede worden in de ronde van het Ronostraan. De snitser ontsnapte te jaren met Marco Hoekstra uit Haren, maar waard na 175 kilometer troch zijn maaivlechter kloppen op de eindstreek. Het Ronostraan telt maai voor de clubcompetitie. Bij de eerste 10 zitten nog 2 Friezen. Koen Riepma van Alderholt Peer waard 9e en Nico Hooghiemster van Oentjerk waard 10e. Tennisvereniging De Bonte Koe uit Ljouwert wil Takomier met de beste Frieske tennissers op een nij uitkomen in de haatklasse. Snijn spelen ze haar laatste competitiewedstrijd en binnen ze definitief degraderen uit de haatklasse. Maar voor Takom seizoen willen ze met een volslijn nijteam op een nij uitkomen op het hoogste niveau van Nederland. Het eerste team van De Bonte Koe staat stief onderaan in de haatklasse. En ook op de laatste competitiedag komt er geen verhoring in. De punten gaan mooi in de tas van chinstander Berg en Bos uit Apeldoorn. Hij speelde gewoon beter vandaag en ik iets minder. Dus dan is dat de uitslag 7-6-6-3. En dat is eens in het kwart het verhaal van het volslijne seizoen. Het is heel tijd correct net. De Bonte Koe komt dit seizoen uit in de haatklasse. En daar hier eens geen ingen op rekenen. Want ze tochten dat ze uitkomen zoen in de eerste klasse. Maar het tennisboen besliste oors. Er was een vrije plaats in de hoofdklasse en de KNLTB, dus de tennisbond, die vond dat wij dat maar in moesten vullen. Je bent eigenlijk dus gewoon te zwier indeeld. Ja, zo kun je het wel zeggen, maar aan de andere kant een hele mooie ervaring om echt tegen nationale top te spelen. Maar na 1 jaar degradeert De Bonte Koe naar de eerste klasse. Maar ze hebben wilde plan. Ze willen ze voor Takom seizoen een volslijn nij team in het leven roppen met de beste Frieske tennissers. En met dat team willen ze op een nij in de haatklasse uitkomen. Er komt een heel nieuw team met nieuwe spelers die sterker zijn als dit team. Met alle respect natuurlijk voor de huidige spelers, want die zijn ook hartstikke goed. Nou, het huidige team zal uitkomen in de eerste klasse, want die degraderen. En we hopen op een heel nieuw team, en die spelers die zijn er, die dan in de hoofdklasse kunnen spelen. En welke toppers moeten er daarnaast komen? Ja, ik denk zelf dan aan Sander Arends. Toch van Hoersut is dat een bondkoerspeler. En die kan zelfs dit direct wie een chinstanders van u. En die is echt wel haatklasse burg. Die een hele goede speler is dat in deze klasse. Dat is een topper. Ja, dat is echt een Friese topper. De Bonte Koe staat bekend om zijn goede jeugdopleiding. Want er rint een soort talent om. Maar als ze echt goed binnen, gaan ze vaak fort naar een orenvereniging. En dat moet verhoren. Ja, omdat daar in de Randstad gewoon veel meer trainers zijn en veel meer op professioneel niveau wordt gespeeld. Ja, trekt iedereen daarheen. Ja, dan blijft het Noord een beetje liggen en dat moet wel weer eigenlijk omhoog gericht worden. Ja. Bij de Bonte Koe gaan ze ervan uit dat ze Takom hier weer in de haatklasse uitkomen. En dan net om te leren, maar om mij te dwan om de prijzen. Dat is een goed voornemen. Hij is pas 14 jaar, maar nu al 8-voudig Nederlands kampioen. Tafeltennisser Stellan Smit van Appelskee is een groot talent, maar grote dromen. De Olympische Spelen, daar wil het naartoe. Op dit stuit is hij in training voor de Europese jeugdkampioenschappen van dit december in Tsjechië. Op 1 bal zijn er gewoon 1000 mogelijkheden hoe je die bal kan spelen. Het is natuurlijk een hele snelle en zware sport. Olympische Spelen zou heel mooi zijn. Dat is mijn droomdoel eigenlijk, Olympische Spelen meedoen. Stellan Smit maakt het geen geheim van zijn ambities. Hij wil heel gaan voor een carrière als tafeltennisser. Trainer Terry Schaffers van het Nederlandse tafeltennisboen begeleidt hem daarbij. Neven Schaffers steekt Stellan met kop en schouders boven zijn leeftijdsgenoten uit. In Nederland is hij nummer 1.
Is hij de allerbeste in zijn leeftijd. Daarom speelt hij ook soms al in een hogere leeftijdscategorie mee. En daarom speelt hij bij de competitie niet meer bij de jeugd, maar speelt hij bij de senioren mee. In de 1 hoogste divisie van Nederland. Snelheid spelen, kom. Als volwassen man wil je vanzelfs net verliezen van een jonkje van 14. Stellan merkt dan ook dat zijn oudere tegenstanders er echt op baan binnen om van hem te winnen. Nou, meestal willen ze allemaal niet van me verliezen, nee. Zijn ze bang? Nou, misschien. Maar ze vinden het in ieder geval niet leuk om te verliezen van mij. Ik speel ook met een teamgenoot en die is nu 16 geworden. En die won een keer van een man en die sloeg zijn hand kapot. Had hij zijn hand gebroken. Omdat hij boos was dat hij verloor. Hij had er zichtbaar lol in. En dat maakt ik, want als je haast alle dagen maar je sport dwaande binnen, maakt je er wel aardig iets aan ha. En dat had er, want het speeltje verveelt Stellan neer. Nou, er zijn zoveel mogelijkheden en het gaat zo snel. En ja, het is eigenlijk het is zoveel mogelijkheden dat het nooit saai is. In een 1-op-1 bal zijn er gewoon 1000 mogelijkheden hoe je die bal kan spelen. Stellan had het enthousiasme van het tafeltennis net van een vreemde. Hoyt Huub is trainer bij Appelskeer en hij maakt hem, tegemoet met zijn tweelingbroer Marijn, warm voor de sport. Marijn blijkt ook een aardig baltje slaan te kennen. Ja, Marijn heeft heel veel gevoel. Dat is echt, hij heeft wel het meeste talent qua gevoel. Maar ik doe er iets meer voor en ik train meer. Met zo'n tafeltennissende tweelingbroer is er natuurlijk maar één vraag. Ja. Wie is de beste? Hij wel. Ja, toch hij wel? Ja, hij wel. Ja, waarom is hij zo goed? Hij traint veel meer dan ik. Ja, hij heeft wat meer potentie erin om door te gaan. En hoe kan dat? Nou, ik heb gewoon niet zoveel zin in om steeds zoveel te trainen dus. Stellan had dat wel, maar die had dan ook goed voor eigen waarom hij het docht. Ja, omdat ik graag wereldkampioen wil worden natuurlijk. Ja. Maar dat is makkelijker zijn als dien, want Nederland is bepaald geen tafeltennisland. De concurrentie uit andere landen is enorm en er is één absolute grootmacht. De Chinezen. Ja, die worden vanaf een 5e, 4e worden soms al uit huis gehaald. En die trainen dan 100 keer per week of zo. En die staan nu ook 1 tot en met 4 van de wereld. En dan, dat is heel moeilijk. Om de Chinezen op termijn toch te verslaan, pakken ze het serieus aan. Zo maakt je Stellan en zijn trainer gebruik van videoanalyses en docht hij ook een extra krachttraining. Het is natuurlijk een hele snelle en zware sport. Het gaat niet gemakkelijk, je moet er echt voor werken vaak. Dus. En daarom is die krachttraining ook zo belangrijk? Ja, om de bal met meer kwaliteit, meer snelheid te kunnen spelen. Hoe lastig het ook wordt, Schaffers zoekt mogelijkheden voor Stellan om zijn dromen waar te maken. Als je die ambitie hebt en je werkt er heel erg hard voor, dan kan het. Want we hebben het gezien in Nederland bij een van de meisjes, Brit Eerland. Die is ook Europees jeugdkampioen bijvoorbeeld geworden bij de junioren. En Olympische Spelen? Olympische Spelen zou heel mooi zijn. Dat is mijn droomdoel eigenlijk, Olympische Spelen meedoen. Eigenlijk is dat je droom? Dat is mijn droom, ja. Daarvoor zullen nog heel wat baltjes slaan worden matten. En waar het baltjes voortslacht, mat ze ook weer opromje. Nou, gaat hij weer. En hoe het via de sport in Boppenslag. Nije week ben we er weer. En ik alle dagen sport bij u in de Nijsprogramma's en op internet. En dadelijk is de Nijs in Joet. Een heel mooie joenta wenske. Doeg!